vandaag. En vis. Weer eens wat anders. Zo, rails ligt erop. Landscape. Daar nog een stukje vanaf of van boven. Dus nou de microom voor ons erop rammelen. Drie fase kabel. Dus dat is connector 1, fase 1, fase 2, fase 3. Ook net zoals AP Systems, eindop. Nou, de stickertjes zitten hier. Dus even eraf pakken. Ik heb hier het PV gedeelte, die klik je erin. Hier zo. Klik. Zoals altijd pakken we een rails. Even alles gelijk stellen, anders ziet het er niet uit. En daarna schroeven de omvormers erop. Zo, omvormers erop geschroefd. Ik heb ze lekker op zijn kop gezet, want anders raakt hij het paneel. En er staat hier ook van alles op. Dus dat zal vast goed zijn. Het zal een ingegoten kastje zijn ook. Klikken we overal de stekkers erin. Dan gaan we de drie fase trunkkabel ertussen stouwen. De rails is uitgelijnd. En dan kunnen we zo meteen gaan leggen. Het is in ieder geval wel een shitkabel om te strippen. Dus altijd voorzichtig. Zo, de trunkkabel ertussen geklikt. Ik dit weer aanhouden. Hier komt straks de lasdoos. Dat was het grappige. Geen aarde, zoals ik misschien al eens eerder verteld heb. Ze gaan vanuit de lasdoos ook nog met de aarde. Voor de aarde van de frames. Zo, kabel naar de andere kant van het dak. Even onder de nok door. Daar komen ook nog vier panelen. En dan gaan we die zo aansluiten. Zo, lasdoos aansluiten. Gaatje erin geboord. Dus doen we zo meteen even lekker dicht blubberen. Mijn kit. Jumawade. Maar dat zal wel een goede upgrade zijn. Dat ze bijvoorbeeld een aarde in de trunkkabel gooien en dit mee aarde. Foei foei en face. Voor de rest lijkt het vrij veel op AP Systems. Alleen geen opstartrelais. Dus dat zit in de meterkast, zo'n grote jongen. En nog een uitlezenmodule. Dus een hoop spul in de meterkast. Hier mijn trucje nog eventjes. Hè. Ik wil dat het paneel hier komt te liggen. Dus je meet de frame dekte op. Die is bijvoorbeeld bijna 3,5. Dus ik pak gewoon 3,5. Tel je 2 centimeter bij op. Zet je hier een puntje. Draai je er een zelftapper in. Poef. Zonder ringetje. En dan kan je het paneel erachter hangen voor landscape. Dan ligt hij in ieder geval even veilig. Kijk, hier laat je dan een klein stukje eruit steken. Dan kan je hem straks erachter hangen met zijn frame. Dit zijn de panelen die we gaan monteren. 390 watt piek van Jinko. Er komen ook nog PVT panelen op een lager dak. 450 watt. Dat is ook wel gaaf. Hè? En dan met een brein warmtepomp helemaal van het gas af. Kijk, zoals je ziet, eerste paneel gewoon aan de schroefjes gehangen. Er zit nergens een beugeltje.
gewoon erachter hangen, aangesloten en klaar. Ideaal. Dan gaan we klemmetjes plaatsen en dan kunnen we naar beneden gaan leggen. Dan schroeven we elke keer die vast. Dan schroeven we eindelijk bij het volgende paneel die vast en daarna pas de bovenste klem. Want als je de bovenste klem vast schroeft, dan trekt die het paneel een klein beetje. En zo gaan we verder. Eerste vier liggen. Schroef ik eigenlijk al DVD's vast. Zagen we stukjes rails af. En dan gaan we naar de volgende rij van twee. Met een feest. Zonder aarde. Zo, ze gaan nog even goed schoonmaken. Daar ligt er weer op. En dan gaan we naar de voorkant. Hier de rails een portret geplaatst. Dat is één rij van vier. Een mooi vuurwerkje erbij. Er zal wel iemand jarig zijn. Dan zo weer omvormers monteren. De kabel aansluiten. Ook weer 5 keer 2,5. Dus drie fasen. Dus aaien toe. Hier nog eens wat beter naar kijken. Dit is de IQ7A. Kom, stel hem scherp, jongen. Output van 366 volt ampère. Maximaal continue output 350 watt staat erop. Ik kan het van geen meter zien, denk ik. Maar... Ah, hier is die scherp. Mooi hoor. Dus dan gaan we ze weer op het dak poeven. Hier ook weer verheffening en aarde. Ik gebruik hem gewoon lekker van onze voeding. En dan straks weer afkitten. En dan komt de trunkkabel hier weer op. En zo gaan de omvormertjes weer. Zo, de lasdoos zo eventjes dicht knallen met Kit. En dan ligt het er weer klaar voor. Klik het Evo als montagemateriaal. 6 panelen. Portret van Jinko. Zo, eerst ligt er weer al op. Ik schroef die eigenlijk pas altijd nadat de tweede ligt. Ik gebruik de montagehulpzet, zoals jullie gewend zijn. Dus gewoon eraan pikken, aansluiten. Dan op naar de volgende. Mooie paneel ook. Zo, alles is klaar. PVT gedeelte is voorbereid met omvormers. Zal ik zo nog een foto van maken. En dan was dat het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Doedels!